thuis ook een fashionfoto maken? Met de tips van Pascal en mijzelf help ik je nu een beetje weg. Trek je benen eens een keer goed in. Zorg bij een fashionfoto dat de attributen die de personen aan hebben goed in beeld zijn. Zorg dat de kleding mooi kruikvrij zit. Zorg dat de brillen mooi recht zitten. Zorg dat dat allemaal perfect in beeld staat. Want dat gaat je opdrachtgever het allerbelangrijkste vinden. Omdat je eigenlijk zoiets doet, weet je, dat er een beetje zo'n soort beweging in komt. Het mooie aan fashionfotografie is dat er geen regels zijn qua licht. Je kan op alle soorten en gekke manieren kun je licht gebruiken. Je kan hard licht gebruiken, je kan zacht licht gebruiken. Experimenteer ermee. Het enige wat belangrijk is, is dat de attributen die op de foto komen goed uitgelicht zijn. Zodra die maar goed uitgelicht zijn, kun je voor de rest spelen met licht wat je wil. Niks is gek genoeg. Houd de sprongen zo klein mogelijk. Dat is denk ik het belangrijkste. Bij fashionfotografie is het belangrijk dat je model coacht. Dus zeg precies wat je wil. Het mooie is wel dat niet alles in de lens hoeft. Je mag ook naast de lens, je mag naar de lucht kijken, je mag naar de grond kijken. Want het draait tenslotte om wat de persoon aan heeft. En gebruik je handen er ook weer een beetje bij. Zo mooi. Of zet ze een beetje in je zij of rommel er een beetje mee. Het leuke aan fashionfotografie is dat er niet echt regels of wetten zijn. Dus ook qua uitdrukking kun je ervoor zorgen misschien dat er verschillende dingen gebeuren. Maar kijk goed wat bij de kleding past. Bij de bekleding van Bas Kosters past het bijvoorbeeld heel erg dat je expressieve, boze uitstraling hebt. Maar als iemand een leuke bloemetjesjurk aan heeft, is het misschien weer heel raar als iemand er heel boos op staat te kijken. Dus kijk een beetje naar wat bij de ontwerper past. Echt een mooi, strak, gewoon stoer gezicht de lens in. Bij het maken van een fashionfoto is een goede kleurweergave van groot belang. En daarom moet je zorgen dat je je camera instelt op het gebruikte licht. Dat doe je door je witbalansinstelling juist te zetten. En omdat bij een fashionfoto het beeld vaak bepaald wordt door maar een paar kleuren, kan je beter gebruik maken van een van de voorkeuzeinstellingen, zoals bijvoorbeeld daglicht, flitslicht, schaduw, dan dat je de automatische witbalans gebruikt. En zo zorg je ervoor dat je kleuren perfect afgebeeld worden. Kleinere sprongetjes, makkelijker voor jezelf. Wat ook wel heel belangrijk is bij fashionfotografie, is dat de achtergrond niet te storend is bij de kleding die je aan hebt. Het draait tenslotte om de kleding die ze aan hebben. Dus ga niet hele drukke prints gebruiken als iemand al heel druk gekleed is. Ze moeten eruit springen en niet opgaan in de achtergrond. Ja, ben je blij? Helemaal goed.